Ah, goeie Frans. Ja, weet je nog. Hoe is het maar Frans? Oh, net voor omstandigheden, dan mag ik net kleien. Het had wel eens minder geweest. Ja. Hey, je ziet er goed uit. Nou ja, mooi, bedankt voor het compliment. Ja, de buitenkant zei net altijd alles, hè. Maar van binnen net goed werden. Ja. Nee, net voor omstandigheden, zou ik zeggen, dan gaat het wel aardig. Ja. En hoe ging je om met de coronatijd? Nou ja, daar heb ik ontmoet aan net vol van Vanam net. Hey, maar ja, ik kan me wel niet denken dat er mensen binnen die erover zouden denken. Hey, maar ik ga daar nog zelf heel niet meer en minder om net. Maar ja, die mensen die ziek worden en die degen, ja, dat is net... en de economie die gaat naar de bliksem. Zo, dat is net de beste. Als ik een koe had die een besmettelijke ziekte had, ik zei, dan ligt hij net tussen de oren hier in. Dan moet hij er tussen wij. Nou ja, en die mensen moeten zeggen, en met demonstraties, nou, dan ben je duizenden al hier op een bult. Nou ja, dan was ik net oors. Ik ken het door bezien. Nee, ik bedoel, een beetje met 10.000 tegelijk aan demonstreren. Nou, ik bedoel, je moet zo kort niet de waterkanon erop zetten en spuit je er van een waai. Oh. Ja, want ik bedoel... Het zijn egoïstische mensen, want er zijn zoveel mensen die zwak zijn en ziekelijk zijn en die wat onder de leerhaas hebben, die moeten dat virus net hebben, daar horen ze geen raak aan mij. Hé, ik heb wel een hele sterke kerel bij en ik kan wel zeggen, ja, ik heb wel een stom paai, ik jou nergens om, maar ik bedoel, doe best echt verantwoordelijk voor andere mensen. Je kunt het echt betrooien aan. Zo. Ik zoek, kijk even wat zagen, wie is vol. Die is echt net goed. Dan ben je mijn auto heen rijden tegen. En wat doe je op het heden om het tijd wat terug te komen? Ik moet op mijn man passen. Hey, daar maakt hij wat op tasje en dit een klein meidje. Nou ja, en ik ben wel eens even met een vriendin op stap en zo. En ik moet deze even naar Veta. En ik ga werken, nou jongen, ik kan lang net nee komen. Ik bedoel, het is een grote wildernis om maar door. Maar ja, ik zeg, het zet me net op een reg. Als ik eens even een oer ga, dan doe ik eens even wat. En zo, voor mij zie ik me wel wat. Ik ben daar op het heden zo tevreden als wat. Kunnen nog 100 dagen in je steek toch? Hé, dat is nog 100 dagen, had je 100 van die stekjes. Is dat net? Dat is hier gehouden dat je weet lang lezen. Maar ze zeggen, zolang we op deze wereld zijn, zal er ook altijd wel wat bouwen. En dat is in de verduur in ieder mensenleven, nee, dat zo. Maar dat is hoe die hele wereld ook zo. Hey, en dat staat ook al je beschreven in het grote boek. Want dat soort grote boek, de Bijbel ook net weer, en kost die ook wel in een sleet smitten. Hey, want Jezus die zei, nou, oorlogen en pestilenties en aardbevingen, dat zal er alle hier komen. En dan nog is het einde net. He? Dus het is alle hier verzij. Ja, nou ja, dit is echt. In vroeger tijden, dan hier dit een pest was, dan winnen de mensen weer miljoenen staan. Maar alles dit bot onder controle en er wordt van alles dienen om het dal te dammen. Hey, maar hier is die Eerste Wereldoorlog met die Spaanse griep en 20 miljoen derden. Ja, maar ze zeggen, hey, daar weer geen controle, want het weer een wereldoorlog. De mensen zijn al je heel onder voet. Dus je storen als ratten, ze joden die gaat tot Sarah voor het net. Maar wie kan je nou wel hier niet zitten? Dit kan wel 3 of 4 jaar hier aanhouden. En dan staat die economie hier wel heel alleen. En dan wordt het op laatst allemaal minder. Maar jou zul je last van hebben. Nou, daar heb ik geen last van, maar ze zeggen, als de mensen in opstand komen in die grote steden en je wil al je gek en je plunder je het platteland, ja, dan op laatst hebben we er al je mee uit te staan vanzelf. Hè? Dat kan van alles uit voortkomen.
Maar ja, wie maakt het beste dan maar van hoopje? Is dat net? Ja, als je net vertrouwt, ik hou wel dat ik me net terug vertrouw, dan doe ik dit altijd heen. Zo. Meestal gaan op een keertje al je vreemd door, al je rotzooi, maar als je dan niet goed, zeg maar, als je daar wat mee eens maakt, zo, dit 85% alcohol, dan dat wordt goed. Ja, dan die keertje dan goed bij de winkel, wij kost handen vol geld. En ik bedoel, dus maken ze er wat mee in, en dat rotzooi die houdt niet. Maar dit is heel goed keer en die keer wit lang met daar en nou, zo ga ik dat bord. Als je hier een lijn, dan zoek ze, dan zoek ik een ander een scoort nemen, maar dat doe ik maar net meer. Maar ik denk net dat het dan goed komt. Nee, dat doen we maar net meer. Nee. Nou zo.